facts. Vet mooi, Hieke, dankjewel! En nog even misschien, waarom ben we zo enthousiast? Het is Joet, het 50ste chill react die we hebben. Woe! En helaas wel. Ja, maar dat maakt het net minder leuk. Ja, een beetje minder leuk. Oh, Maar wij hebben alle Jerry's geheimen opgestuurd. Die krijgen we in vrienden binnen en wij moeten raden van wie het is. En als het geheim voor die is, mag hij er stil houden. Dus ben je weer klaar voor om geheimen te vertellen? Let's Ja. go! Geheim 1. Ian, ik gooi oeral chilisaus erin. Dit vind ik gewoon iets geheim. Ik vind iets ik wel een chilisaus. Dit is It's. It's is Ja. wel een chilisaus persoon. Dat denk ik. Is het de chilisaus? Is het It's? Tromgeroffel. Wie is het? Nice! Ja, ik wou heel erg van chilisaus. Dat is wel iemand die van pitgieten had. Nee, dat net is. Oh! Dat is gewoon chilisaus verslaafd. Tel dat ik bij de oral frietsaus eigenlijk op gooi. Oh, ik lek. Ja, maar... Frietsaus mixen met chilisaus. Oh, dat is lekker. Oh. Oké, Oh, dat is volgende lekker. geheim. Volgende geheim. Ik heb ooit 450 euro leen gekregen zonder te werken bij een oude baan en niks zijn. Dat is echt wel een prottehield. Dat is echt heel vol. Hij is gewoon 450 euro zonder iets te dienen. Dit is van die Ik vind het meer een It's. Hieke. Eigenlijk. Hieke! Ik vind dit It's. Hieke! Het is It's. Wie is het? Ik vind Hieke, want Hieke kan het liegen en ik zucht. Tromgeroffel. Ja! Oh, wauw. Balen. Nou, maar It's, die is er helaas net. Dus we hebben een spraak mij van It's mooi. Waarom heeft Hoe It's is dit? 550 euro verdiend bij een oude werkgever? Dat is Ja. gewoon Ja, zielt. 5 baantjes. Bij mijn derde bijbaantje kreeg ik een keer loon. En dat weer iets van 450 euro. Maar ik hier al ontslag nam. Dus ik werkte er eigenlijk niet meer. Maar ik kreeg dat dus nog wel. Dus toen hier een vriendin van mij, want die werkte er hier een keer zei, ja, ik heb meer een loon net gekregen van 400 euro. En toen dacht ik, shit, dat is dus naar mij gaan. Maar het moest net naar mij, maar het moest naar haar. En ik heb er toen helemaal niks meer hoeven zijn. Dus dat is echt mijn grootste geheim. Oh, wat zielig. Het zei dat Jilt nog wil krijgen. Weet ik net. Wat zielig van Wat het zielig. vanken. Ik hoop echt dat zij Jilt ooit nog wil krijgen. Net. Nee, maar nou het It's... It's, wat heeft maar Jill die in eigenlijk? Ja. 450 euro, wat heeft kacht? Alleen maar Fred en alleen maar Oké, volgende guy. Geheim 3, mijn kat. Oh. Zat een hele dag vast tussen een raam. Dit is sowieso hier mijn kat. Dus, Besto. hoezo? Besto. Nee, dit is zo. Dit is Besto. Hieke. De Besto, dit is Kaiske. Ik denk Besto het best, omdat ze wel iemand wist die iets dat viert of zo. Dat klopt, maar Maar... echte kennis weten dat ik nog geen kat meer heb. Nee. Haha, Ja, maar echt nou net Dus. meer. Oh, shit. Het is Hieke. Het is It. Oh. It! It, wat Pas is even dit? op die beest. Wat is de It? Oh. Oh. Oké. Nou. Begin Ja, jij zie. hoe dit gebeurd is. Mijn kat een keer vers ziet tussen het raam van mijn slaapkamer. Ja, en daar kwamen we toen jongensletter pas achter. Oh. Nee. Dus de kat had toen de hele dag vers zitten tussen het raam. En daarna roen hij echt voor 3 maanden kreupel en het was echt heel sneu. Hij leeft nog gelukkig, Oh ja, dus niks aan de hand. Maar dat heb ik dus nog aan niemand verteld. Oh. Ja, nou werd heel chill team het, hè? Ja, iedereen It, weet. dan dat is nou zo net meer welkom. Wees een dierenbeul. It. dierenpeul, It. Ik ben dol op geestenjacht. Video's. Ik vind het echt wel een It's dingetje eigenlijk. Ik heb maar It's wel eens een keer wel een ghost hunten. Dus wij It's. Oh, dat is je kat in haai. Echt? Ja. Maar dan is het geen geheim. Dat is geen geheim, maar wel. Ik denk wel dat Hieke is. Wie is het? Ik vind wel zo'n rare geestenvrouw. Ja! Ja, ik vind dat zo leuk om te zien. Dat is gewoon een geest, heks. Enge paranormaal. Oh nee, ik vind dat echt leuk om te zien. En dan is het wel eens van die video's. Ken Die je- zijn heel erg oerdreven. Oh mijn god, geest dit dat. En ik denk echt van. Ik ken zo'n user sliepen. Ik ken jongens Ik- sliepen, ja. Ik zo bang ben. Ik heb al 2 auto's kapot gereden. Of het is iets of het bestaat. Dat is logisch, maar...
Ja, ik weet van mezelf dat ik net 2 auto's kapot rieden heb. En dan denk ik, wie zou de batterie kennen? Iets of Ike. Ja, oh. Dat betekent ik. Ik denk dat Stovel batterie kent. Ik heb vertrouwen niet in. Het is iets. Of het is Gaiske. Ik denk Gaiske. Ik denk iets. Ja, ik ben het. Ik heb al 2 auto's kapot rieden. Oh! Stel, welke 2 auto's? De Renault Twingo. Oh nee! Nou, En en mijn- mijn Twingo had ze zeer. Ja, mijn Nick. Maar. En een rare Chevrolet. Oh, Weer een hele mooie auto. Maar er zit een deukje. hij is een deuk. Maar wat is dan met Twingo dingen dan? Op een PL rieden. Ik vertrouw die net maar mijn Twingo. Nou. Nee, zoek ik net aan. Verjaardag altijd kleurrijke sokken. Ah, Ik vind het wel een wat een snoezig geheim. vind ik wel een iets. Iets is altijd wel heel leeg. Wat voor sokken is er nou? Doe hast Ik heb bananensokken. Ja, doe hast wel coole sokken altijd on. Ik heb bananensokken. Ik heb Ik heb banaan. Oh, dat was sneaky. Friesland Oh, dat is sokken. Friesland zakken. Ja, maar doe hast nou leuke sokken on, dus ik zei zieke. Wie is het go? Nee, geen tromgeroffel. Nee, ik ben helemaal klaar met. Nee, ik. Hey. Ik heb altijd kleurrijke sokken. Ah, Ja, ik er ben is niks mis met sokken. Ik ben krek Jerry West en nou heb ik je sokken gekregen. Ja, is volgende keer sokken voor mij. Yes. Ik ben ooit keihard gevallen in de bus nadat de chauffeur te vroeg gas gaf. Ik denk dat iedereen dat wel het hoort. Ik denk dat iedereen dit wel het hoort. Ja, dat denk ik wel, maar Iedereen. ik zit ook gewoon voor. Ik zeg in mijn holen zeg ik iets van. Maar Ja, it's a boek. dat iets is op zich wel een beetje onhandig. Sorry, Ja, iets. sorry. Ik ben wel een beetje klunzig. Dit is wel weer. Ik zeg Wie wel is het? iets. Ja, ik zei stek. Ik hoop gewoon dat iets is. Dat hoopt gewoon. Want ik heb hem zo'n plaats in mijn holen. Ja! Yes! Woe! En mijn laatste, ja, deze is wel een beetje scamend, maar volgens mij kent iedereen dit wel. Ik zit een keer in een volle bus, of ik stapte in. En ik wie de laatste die erin stapte. Dus die buschauffeur hier een beetje haast. En toen stond ik in het midden en toen wilde ik in zitten en toen ging hij keihard op het gas. Dus ja, ik vleeg steeds maar helemaal achteruit, maar mijn hol op de grond achteruit en mijn nog? hele tas, alles luidt eruit. En die hele bus zit vol. Oh, En dat niemand is helpt me. sneu. Het wie echt gewoon. Ik wie volgens mij 15, 16. Wat zielig. Het wie echt vreselijk. Het wie echt de grootste Oh. nachtmerrie. Dus ja, dat is wel een heel erg Ja, scamend ik wil moment wel- geweest in mijn leven. Maar ja, eigenlijk wel de schuld van de buschauffeur. Ik wil wel medelijden hebben, maar sorry, ik luister die echt heel erg goed uit. Nee, maar het is achteruit. Dus het is echt nog wel heel pingelig. Sukkel! Sorry, wat erg. Wat erg. We hebben nog 2 geheimen hoor. Hier van Hieke en hier van mij. We beginnen ze onthullen. En dan mag je toch even de video passeren. Naar de comments. Rieden van wie welk geheim is. Ja. Kom ze weer om naar de video en dan verklappen we het. Wat zijn de Ja, geheimen? Wat ben geheimen? Geheim 8. Ik ben dol op enorme clever kaasbroodjes. Hoe clever, hoe beter. Of Is het Hieke of is het Geiske? geheim 9. Ik heb vroeger een vieze onderbroek in de brievenbus van mijn oude school gedaan. I mean, als dat leuk voest. Maar wie Maar zou dat jongens, dan? wie zou dat dan? Ik zou zeggen, pauzeer de video nou. Pauze! Pauze. Naar de reacties. En dan tromgeroffel. Van wie is dit clever kaasbroodje? Dat ben ik. Hieke! Dit is echt weer, ik hou van kaasbroodjes. Maar wat voor kaasbroodje dan? Gewoon echt- Zo'n kaasruitbroodje, een kaasuibol, een kaasstengel, Gewoon echt zo'n kaasbroodje alleen. een Ka- wit bolletje met nee, cheese. nee, gewoon echt een kaasbroodje. Weet je wel, die gewoon van de Albert Heijn, maar een bladerdeeg. Bladerdeeg kaasbroodje. Oké. Dat is lekker. Maar wat is het ding? Ja, een vieze onderbroek? Ja, ik hier een vieze onderbroek en ik ben net. ik heb in de brievenbus van mijn baas kwaliteren en toen zit ik in groep 4 of zo. En toen kwam mijn meester binnen, maar in de klas van wie is deze onderbroek? En toen zag ik gewoon, yo, die is van mij. Het werd nog een vieze onderbroek. Ja, ik heb net een skere onderbroek verspeeld. Oh, het is wel... En dan gewoon, ja hoi. En toen, Ja, als het dan dus, dan was ik gewoon vol gas, Ja, was oké, ik geen weer. schaamte hebben. Dat En vind ik wel toen? slap. Nou, toen kregen we hem weer om. Eyo, wel leuk. niks is te gek. Dat wie dit is geheime onthulvideo van de 50ste Chill React. Ja, woe! Woe! En er komen nog heel veel meer rond, dus vergeet net te abonneren, want ons dan mist ze misschien. En dat was net. Nee, dat was net. Dus ik zou zeggen, jongens, like, abonneer
En let nog even weten als je hem goed in ja of nee in de comments. Ik ben benieuwd. Ik ben echt benieuwd. En dan tot de volgende video, jongens. Doei!